naam is Geista. Mijn naam is Geista Black. Mijn naam is Geista. Mijn naam is Geista Fools. Mijn naam is Geista Black. Mijn naam is Geista. Mijn naam is Geista Black. Away. Die is Briek op Narika. Reactions, ik is Geista Black, die greatest reactor of all time. Welkom bij Briek op Narika. Als het de eerste keer is dat je reactie was, welkom terug. Dit is wat maakt ons hier, ons react op onze mensen zijn music, nee. Thank you for the support and the likes and the views and the comments, nee. Thank you very much. Onze pad naar 8000 toe. Als je nog een subscriber die, please feel free to subscribe to the channel. Nee. Je hebt de algorithm. If you press like. Nee. Thank you very much voor al mijn supporters. Dat weet jullie op die kanaal niet. Ik geef maar niet die content, nee. Jullie weten ons Radio Eerste Rivier. Radio Eerste Rivier, die nummer 1 online radiostatie hier bij ons. Als je nog een subscriber... Als je nog een muziek gestuurd naar Radio Eerste Rivier. Als je een radio interview wil hebben, contact van Radio Eerste Rivier. Die mensen daar gaat je iets soort, nee. Je moet net contact maken. Van maak zeker je muziek als original. En maak zeker je register je muziek. Ik preek elke week die ding. Ik ga zeker nooit op een preekje. Ik is een pangserpaast. Alles stopt ons nooit. Die lijkt is al 3 uur. Zoals 3 uur in die kerk. En hij past door. Ik heb nog steeds aan. In elk geval, jullie weten maar waar het gaat. Vandaag react ons op de VG. En zijn zuster moest, nee. Maar hoe zie je man? Zie je mensen nou Maya? Mia? Of MIA? Missing in Action. Dus waarna is een afkorting, nee. Oké, maar als maar daar gaat hij nog een ganaap in naam. Right, die original van die heeft gedropt November. No? En ik had gezien ik ben zelf gecelebrate. Ik had het geshare. En die een miljoen slaat. En die screenshot te gaan. Well done, de VG. Once again, daarvoor het weer eens gebewijs dat daar is een audience hier buiten. En die majority van de audience is Oscar. No? So it can be done if you make a good song. And it can be done. You understand? Het is nodig voor een... En ik denk de video 8000 subscribers op YouTube. Maar die song, het wordt een miljoen. Ja, het wordt een miljoen. Nee, die original song. Producer Buta Love. Producer Buta Love, nee. 5 beats, naam had ik ook gezien, wat ik gekeken heb. But anyway, die music video's doen uit. En giga. Ik besluit, hij gaat de muziekvideo's kijken. Ik weet niet wat die negotiations was. Maar anyway. Waar we gaan die. Kijk waar we gaan die. Volle films, Giga. Shout out bro. Alipad van die woester. Ik like jou. Want hij is apparently de VG's sister. Kijk nou. Die bro is VG. Die sister is MIA. Ik voel voor jou, dat voel ik overdose. Alle toekomst met jou, ik like jou. En dan voel je diezelfde niet. Je weet maar dat ik... Oh, Giga is weer bezig met zijn one. Hoe noem je dat? Giga, vraag van schoenen, ik heb vergeten. Ik heb nog dat ik gementioned. Ik heb nog net 3 muziekvideo's gezien. 3 gezien. Wat het een single shot is, nee? Niet single shot, continuous videoatie van cuts en transitions. Als alles wordt in één geschiet. Nee? Die eerste ene dat ik gezien heb was Wiz Khalifa, nee? With Them Boys. Die tweede ene was Yati van Yati. De youngste CPT. Die derde ene was ene van Junior King. Rest in peace. Junior King wat er in die kaap geschiet heeft. En dan die vierde ene was toch geweest. Hij ene van Clint Aplon, nee? Wat joinen, maar sta je zoeken naar die video was. Hij was die vierde en ik had de enige gemist. Sorry Giga. Maar hier zit ik al klaar iets aan hier. Get you lief, al voel je niet diezelfde niet. Je weet maar dat ik get you lief. Oké, zo'n kappel ding. Zet alles op je tafel, zeg maar wat je voelt. Kom een beetje nader, alles is net je zoon. Maar baby, geef me net geen kans. Is het te veel gevraagd? Baby, van me weet ik hand. Alles is net vanaf. Oké, ja, save icon nou. Nou, ik ga je one-shots weer. No? Het is weer een one-shot video die. Beloof me je zal niet gaan. Is het te veel gevraagd? Zo, alle keer elkaar van het aangevat. Beloof me je zal niet gaan. Is het te veel gevraagd?
Ik wonder wat op jouw mind is. Like, raakt ze ook excited als ze bij elkaar is. Wonder of ik jouw type is. Right? Of zien ze mij net als ze praat, baby, zeg me waar die Alright, nou gooi je brasse CV in bij die girl. vibe is. Want ik wil in jouw boundaries crossie. Of mijn kansen op portie. Of van jou die gedachten gie ik like dan een fossie. Ik leg alles op de tafel en je beloven dat je nog je. Stel die belangen aan de opties en dan voel ze niet dezelfde niet. Ik heb jou lief, dank je dat zou ooit veranderen. Nou, maar wat ik kies, zo voel ze niet dezelfde niet. Zeg niet iets van die onzekerheid, vreet mij op, girl, zo alsjeblieft. Iemand zegt vrouwens bro. Kijk, jouw camera week is nice, brother. Right, dus het is een couple ding, man. Gooi iets de video's en CV bij die girl. En die broer zit met zijn girlie daar, maar hier kon je naar die girlie toe. Hier een poel te koskiet. Oh, wat zie je? Kwaal, joh, man. Check. Hoe is dit zo? Kijk hier, hij hoeft niet te horen wat hij zei, want hij weet precies wat hij zegt. Als jij wonder hoe ik voel voor jou, hoe dat voel ik overdose. Alle toekomst vol met jou, ik like jou, ik like. Kan jullie horen? Dan zoek ik zo skel autotune. Do you understand? Wat de element die zanger naar die song toe brengt. Op zo'n specifieke beat. Dat is waarom ik zo skel autotune. Maar wat weet hij nou? Is maar net een reacte. Oké, hier is de video nou al. Het is nou al aan het dansen. Hè? Die bug, waar is die bug? Ik overdose, alle toekomst vol met jou, ik like jou, ik like Ik jou. zelf te wonderen hoe ik voel, ik zou straight zijn. Like alles wat ze doen, even die wave, wat ze mij uitstressen. Raak je moe, skeer je mijn arms, is jouw safe plek. Dat zit voor aan. Kom maar door. En die kwijt is like die short chains die kan doen, hè? Of hij wat is die weer? Hij pen die kan doen, hè? Alright? Maar terwijl die man nog die kan rap. Even die wave, wat ze mij uitstressen. Raak je moe, skeer je mijn arms, is jouw safe plek. Dat zit voor aan, ik voel nog altijd zo way back. Ik wil die wereld met je travel. Met jou aan mijn kant, in de kans wie je naar gebitteld. Mijn rijden die, zo ik hou mijn voet op bij pedal. Cause I would rather die than to see you leave my side, never let go. Als jij wonder hoe is die ik voel dog? voor jou, hoe dat voel ik overdose. Zo zit hij man opgemaakt. Die broer. Alle toekomst vol met jou, ik like jou, ik like jou niet. Wat Je maat? bent wat ik het te lief. Al voel je niet Nou, maat, ik ben hetzelfde niet. Je bent wat ik het te lief. Die dog maat met twee broer. Kijk hier, net voor die feit dat Oost-Afrikaanse songs kan nou al oor die miljoenen views gaan. Daarom sê ek vir die rappers, hou op die jare vullis oor en oor rap. Die rap aan mekaar die jare goed jou baas recycle zijn net. Wat hulle rap? Dirty bitch. Baddie. Ek het jou kind het ek getsies. Ek het money in die boot. Wat? Guns in die boot. Alles. Oké, daar is nie fout met hy nie, maar julle recycle die jare goed oor. Kijk waar we gaan die ene. En daar is een music video by. Ne? Daar is genoeg topics om oor te gaan. You don't have to rap about baddies en pizzas. Ek het jou kennis op my dik. Het is nie nodig om hy te rappie. You can be creative and rap about something else. Maar nee, in elk geval. Nog een song oor die miljoen. En well done de VG. En MIA. Gaan my MIA noem, ne? Well done. So daar is een market. Dus ik gezien het in die vorige reaction. Wee. En die ene van, wat die video's zijn. Kijk mijn vorige reaction van Brainchild Media, Big B Forever en Cathy. Ne? Ster in die straatlig. Oh, ze kan die ding bouwen. And we are busy building it. You just need to contribute positively towards it. That is it for this break up. Thank you for watching. Guys, the Black. The VG. MIA. Ik like you. Stay black.